Ja, met Frankje. Ja, ik moet graag verschijnen vregen van al mijn vrienden en bekenden. En dat wie dan? Ze had Tiegedrok, de vrijwilligers van het radioprogramma Klankbord op RTV NOF. Alle snunteman is het live te jaren op de radio, maar onder eind van dit jaar binnen extra uitstuurings. Normaal vullen we het programma zelf in, maar we zijn als team van ja, we zitten in zo'n rare bange tijd. Zullen wij het programma Klankbord doen, dan kunnen mensen naar de, of dus harkens, dus trouwe harkens, naar de studio bellen om hun verzoekjes aan te vregen. Mensen uit de regio kunnen fysiekplaatsjes aanvregen en daardoor is er een grut verskaat om veskes. Vrouwtje van de Kooi Den Waard is een van de trouwe harkers van het radioprogramma. Nou ja, heel wat een voorrecht in liefde te gaan. En ik zie een poort openstaan en zo wat heen. Ik vind alle versjes leuk, man. Ik weet al in het eerst meer wat ik al mooi vind. Ik ga niet alleen door het leven en zo heen. En dan ben ik kriesversje, dat is echt zo mooi. Ik ga red stille nacht onvregen van hem aan. Wie hebben, ja. Het radioprogramma is al jarenlang een begrip in de regio die een soort budget voor de meesken. In de regel zijn het wel dezelfde vestjes, maar wij zeggen het zijn die vestjes, daar hebben de meesten een aandenken bij, daar hebben de meesten een doel bij. Dat is een keer ergens draait, of ze krijgen er een heel prutte moer terug. Nou, vaak ook wel de blijdschap natuurlijk. Ja, zulke soort vestjes binnen daar, maar het zijn wel de geestelijke vestjes die draaid worden. Heel vaak Wietse van der Heijden, hand op je schouder. Ja, dat is echt zo'n vestje ze erop bemoedigen worden natuurlijk. De rivier, van Wietse van der Heijden al een leuke opwekking. Vrijwilligers van RTV NOF houden het programma draaiende. En dat wordt zeker waarderen terug de harkers. Nou, ik vind het geweldig. Er zijn vrijwilligers bij je, maar jongen, je staat altijd maar voor je kleer. Dat vind ik zo geweldig eraan. Nou ja, en die mooie vestjes al die even zelf. Kun je uitzieken welke straf. Dat is het fijne ervan. Ik verneem dat dan wel dat ik dus achter de telefoon had. En dat geldt ook voor de andere telefonisten. Dat ze zeggen, wat binnen wij blij dat jemmer weer binnen. Ik weet gewoon dat er een hele prute meisje binnen die de manjes al weer op een sneeuw mee aan wachten. Omdat ze dat gewoon, ja, ze putten er zo vol moord uit. Tot toons in 24 december binnen extra uitsturingen van Klankbord op RTV NOF tussen 9 en 12 te beluisteren. Krijgt als elke sneun kunnen mensen naar de studio bellen om een nummer aan te vregen. Maar terug de einde programmering is de programmering op televisie en de radio krijgt even wat oors. En dat moet je krijgt maar even weten. Ik vreeg altijd sneeuwnummers, alleen alles sneeuwen. Ook een beetje trok aan elkaar. Vleet sneeuwen, want wat in de hobbel, wat ik die op televisie wist wel. Maar daar winnen vrije piraten voor. En ik zei, nou, mijn ma zei dat is op de radio. Ja, daar winnen we wel voor. Toen weet ik het hier van jongen ook bij. Dus ik weet wat later dan zo was. Maar ik ben er gelukkig trok aan.